Hi all, welcome to my channel. I haven't been on YouTube for a while. I was busy. Now here's some words for you so that you can learn Afrikaans better. So I'll give you some words in Afrikaans and I'll explain it into English. Hi allemaal, welkom bij mijn kanaal weer eens. Ik was een beetje bezig die afgelopen tijd, maar mijn hart is altijd daar bij mijn mensen. Kom ons doen een paar woorden vandaag. Engels, Afrikaans en Engelse woorden. De eerste woord is nuggie. Nuggie. Nuggie, that's my cousin. In Afrikaans we say nuggie of neef. In Engels dat bly cousin. It stays cousin in English. Dochter. Dochter. Dochter means my daughter. Daughter. Doctor. Doctor. Doctor is doctor. When you go to the doctor for examination, you say ek gaan dokter toe. Sop. Sop, that one is easy. Soup, when you make soup. Suiker. Suiker, that one means sugar. Sugar. Sushi, dat is vanzelfsprekend. Sushi, dit wordt net verschillend gespeld in Afrikaans. Sushi. It's sushi. Die Japanese eet was sushi, die rauw vis wat hulle eet. Full. Full is feeling. Feeling. Canary. Canary. The bird. A bird. Rug. Rug. Wat sien julle nou? Okay.